Het wie maar een liedse vraat en wat is dat verschil dan groot. Maar juster wie het heel dan mooi tijd, maar zinnen en nog eens een keer zinnen. En Joet, dat donkere waar, mist, dampwaar, uit een trog is wat ruim, lichte ruim, maar ik flinke droege perioden. En letter van de middag moest het meeste wetter nog komen. Joen en vannacht, betien ruim of lichte ruim. En vooral joen het meeste wetter, denk ik. En vannacht ik weer eens even kans op dampwaar of mist. En de temperaturen zijn 3 of 4 graden. De wind matig uit het westen waai. Morgendag weet ik een dag met bewolking, maar uit een trog ruim, lichte ruim, kans op mist, dampwaar en waarschuwing voor het verkeer. En de temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen, zo om de zo'n graden heen, dat zult zo ongeveer wezen. En zorgen we dan naar de wind, dan komt die uit de westelijke richtingen, let er misschien wel wat meer noordwest en die is zwak of matig. In de nacht zakt de temperatuur naar +1 of +2 en als het dan maar even opklaart, heb ik ons op glijdens. Wel, de dagen die volgen, een winterzwaar type. Op Waasje, op Toonsje en op Vrijt, maar op Waasje nog zo'n 4 of 5 graden, Toonsje en Vrijt zo'n 3 graden hoe dag. En op Waasje een aantal buien met kans op sneeuw, in de nacht meestentijds wat lichte frost. Ja, en dan komt de glijdens weer heel en weer om. Een winterzwaar type, we moeten morgen maar weer even in het Waasje.